Goedemorgen, ik ben in Palomino, als het goed is. Het moet dit zijn, maar het ziet er een beetje raar uit, laat ik het zo zeggen. Engeltubben, dat ga ik nu even kijken of dat kan regelen. Dat is als je op een band zit en dan ga je op een riviertje naar beneden. Ik ben nu aan het tubben, maar ik had niet verwacht dat ik een guide bij zou krijgen. Het is super ongemakkelijk, want hij spreekt geen woord Engels en ik spreek geen woord Spaans. Maar het is zo lekker relaxed. Ik heb zulke mooie vogels gezien. Tu, una. Amigo. Dan over dit riviertje en ik kom dan uit bij de zee. Het is zo lekker verkoelend. Ik ben terug van het tubben. Het was echt super relaxed en heel mooi en lekker verkoelend. We kwamen terug en toen ging ik met de motor terug naar boven. Dat was 4000 peso. En nu ga ik even naar het strand en wat eten. Ik heb echt trek. Alleen ik had mijn handdoek in een kluisje gedaan. Maar ze waren de sleutel kwijt van het kluisje. Maar uiteindelijk duurde even, maar ik heb hem terug. Ik ging dus eerst bij zo'n guy achter op de motor. Maar ik had echt geen idee dat hij mijn guide was voor de hele tour. Het was echt super ongemakkelijk. Ik ben nu op het strand bij Palomino. Alleen vegetarisch eten is zo moeilijk. Ik heb nu maar gewoon een bakje frieten besteld. Want anders was het allemaal super luxe met vlees en vis en zo. De zee is echt ruig. Top! Ja! Lekker! En toch met een jurkje dan. In het openbaar vervoer gegaan, die bus. Ja, je moet gewoon zeggen van stop, stop. Maar dat durf ik niet. Dus ik heb maar dus iemand aangetikt, zeg maar, wie een kaartje ging kopen. Want ik moet hier uit. Dus dat was allemaal goed gekomen. Een stukje lopen, want ik durf niet helemaal te wachten. Ik heb nu een andere hangmat. Ook een mooi kleurtje. Roze, paarsachtig. En ik heb een blaar op mijn voet. Het is mijn laatste avondje hier. Morgen ga ik naar Minca. En ik heb in Minca geen wifi. Dus dat is even afkicken, denk ik. Maar ik heb heel veel zin in. Ik ga nu spaghetti eten, sin carne, dus zonder vlees. En dan mijn backpack inpakken. En dan morgen ga ik denk ik een uur of 10 ga ik richting Santa Marta en dan naar Minca. Bedankt voor het kijken, deze Palomino vlog. Het was een leuke dag, aparte dag. Maar ik heb veel gewandeld, want voordat ik met de motor boven was, moest ik nog 50 minuten lopen voordat we dit bandje in het water konden. Maar goed, dankjewel voor het kijken.